Hartstikke leuk dat je me even jongen naar een nieuwe video van de Frieske Vlogger. En hartstikke leuk dat je me even mij bent op het jaarlijkse uitje. Nou ja, heel vaak aan mensen gaan bijvoorbeeld hei-sessies. Wie gaat bergsessies? Wat je nou? Zo. Je kijkt weer nog wel lekker terug, maar inmiddels is het gewoon hier de Rijnbui en die wordt eigenlijk al een paar worden. Oké, dat is een slecht idee. En jullie hebben gewoon wedstrijden, hè, die bergen. Echt mooi. Het is echt heel mooi bij deze bergen. Geweldig. We zijn op dit moment in de Abruzzen. Heet dat van in het Nederlands? Abruzzo in het Italiaans. En we zijn, ja, dit wordt de eerste etappe. We krijgen om elkaar. Zo. Ik weet niet wat ik zei zo vandaag. Joh, wat ik laat hoor al wezen. We binnen op Vleenveld wezen, want we willen graag in Pescara wezen. Nee, die zat echt op het vliegveld. Ik had het idee dat ik hier onder de douche ging op het vliegveld. Maar eerst even wat wetter. Oh, heel mooie wetterflessen hadden hier, hè? Dit is een mooie fles en wetter. Dit mag maar. Dit is wat wetter. Dit gaat ook een keer in erom. Klap, hè? Is er nog een klap voor de piloot? Wat zei ik? Mij zijn het land buiten. Ja. Geweldig. Ben je nog echt onderwijs? Ja. We zijn onderwijs. We willen echt starten. Hey. Ongelooflijk. Ik vind het zo mooi, hè? Editie 2023. Prachtig. Was ik een mooi squam trouwens. Tactisch. Tactische squam had er doen, hè? Wat een probleem. Hey. Oh. Ik say we're gonna go on Bidal. Hi guys. All right. Where you going? Up on the mountain. We want to go to the Rifugio Sebastiani. Maybe we are thinking of it because Sebastiani is right there. Yeah. In the middle of that mountain, and we're gonna go that way. So we have to do all the circle all around, and then come back here. Because we thought that the sign is pointing that way, but it's closed. No, you can go. Yeah? No, not here. The other one. There's another street. Oh, it's not. Oh, like that. Oh, it's just this part. Yeah, just this part. You go there and down the left, then you follow. So walk. Walk. Yes, So we're going to walk. We will catch at the end in a bit. Have a good walk, Yeah, guys. you too. Bye. Wat doe je? Konijnen, die bent een konijn. Eigenlijk komt ze te weinig. Om hees te klimmen en om hees te gaan. Of überhaupt op die poort te blijven staan. Oh, meneer, wilt u mij misschien de rest vertellen? Ik ben verdwaald. Meneer! Zie je kom maar. Hier nog. Nee. Ik ben nou zo'n 400 meter omheen gekomen. Naar de Rifugio. Rifugio Sebastiani. En het is de bedoeling eigenlijk dat we hier vannacht sliepen gaan. Dat zou mooi wezen. Maar we wisten niet meer, hè, want maar is vakantie nog niks fastlijn. Niks. Dat is leuk juist, want dan weet je het nooit, hè, van tevoren. De varen die ken je. Dat begint los. Je ziet het van door hier. Maar nu dat giorno. Hoe lekker couscous kon verduren. Ik heb het lekker. Ja. Bijna. Nou, je bent een mevrouw die praat weinig Engels. I make a movie. Oh, wow. Ja. Yeah. A movie about the walking. Yeah, hello. Ciao, ciao. What's your name? Nee, Sonia. Sonia. And you? My name is Eduardo. Eduardo. Sì. Ah. It is Barto. Barto. Barto Eduardo. Wow. Ah,
Oh, dit is een sleeping bag. Ja. Oké. Wat is dit dan? Dit is een soort slaapzak. Hier, dit ga ik al vastnemen voor mezelf. Krak je daar? En wat was het nou dan? Was het een witte lijkzak, had dit? Ja, het echt heel mensen dan lijst gewoon wat ik doe. Dit bedoelde mijn sleepsack. Ja, het stelt eigenlijk net heel veel voor. Lijkwaarde. Maar het is meer gewoon voor lijkwaarde. Dat vinden ze handig, denk ik. Als je dan door de bergbedel knoffelt, dan gaan ze liek een lijkwaarde. Ik ga weer om, hartstikke heet natuurlijk van het rennen. En nou jongen, het is weer interessant nog. Het is, ik denk dat je vrouw vriezen een keer. Je hoort dat, die Ik zei nog samen, maar die kelting. Het is de eerste hier in Nederland, 20 graden, dat is niks voor us, joh. Nu met die kelting. 1,5 graden, nou, en hoe kwaad word je vannacht? Joost, maar dat weet hoe zal het zien. Het moet zo goed komen. dat is flink hoor. Dat weet je om te sterren. We hebben een mooi nachtje hier in de Refugio Sebastiani hier. Wij al om, never me al om jou te zien op bed. Betiert, maar goed. Maar je hoort zeggen, dat je net vol te blijven veel in de bergen, hè? Het is qua... In de bergen is er eigenlijk net heel vol te blijven. Je kan je herinneren, dat is het mooiste. En de uitzichten. Want jongens zitten net vol te blijven. Vind ik een beetje... Nee, ben ik net zo van. Gewoon een hier. Ah, mooi hè, hier, ja. Prachtig, hè? Echt heel mooi hier, ja. Ik denk dat ik het ooit zo'n mooi pensioen heb als hier. Ik ben vaker te keuren in West en te hiken in Italië, maar zo mooi als hier. Dat gaat pensioen, ja. Prachtig. Geweldig. Ik zie hem even een liedje. De rondleidingen ga je door de Refugio. Wie ben je op het stuit? We in een soort van de eetzaal, zullen we wel denk ik. Dus de bar. Alias receptie. Oh, je bent bezig gedaan hier, zo. Je bent bezig hoe zo'n bijtermaatje, denk ik. What are you making? Ah, it's a video? Yeah, it's a video. Yeah, I make a video about the mountains. Ah, okay. Siamo entrati in salsa. Just our breakfast. Oh, dit is de breakfast. Oké. De breakfast, jongens, komt er gewoon heerlijk. Hey, huh? And also, today is my birthday. Your birthday? We have to sing for you. Okay. Er is een jarig, hoera, hoera. Dat kun je wel zien, dat is Eleonora Saggiorio. Dat vinden wij allen zo prettig, ja ja. En daarom zingen wij blij. Hoera! Hyper de piep, hoera! Hyper de piep, hoera! Zoals daar zijn een... Je kunt die in tussenpoetsen en je kunt snijden. Dit is het toiletten. Dus is die afvreden, natuurlijk. Hè? Dat vreet natuurlijk iedereen zegt, oh, zit in de Refugio. Waar doet hij dan? Nou, dat doet hij net. Nou, je zoekt misschien nog kennen, maar... Dus ja... Je moet ook gewoon accepteren dat je bot zweten en stionken. Dan komt het wel goed. Want zag je het in de Refugio. Je meuren, je stionken. Maar je was een heel mooi uitzicht. Hier doe je er wat voor. Prachtig, hè? Shit. Ich höre den Bell. Ja, dat zijn er een paar. Ik denk dat dit wel een van de meest spannende paarden is die ik ooit rond heb. Wat is je? Want we moeten dus daarheen, hè? Ik kan me net voorstellen dat we nog in de matten, maar ongelooflijk, zo mooi dat dit is, hè, jongens. Prachtig. Kijk, ze wel mooi beet houden als sommige steen. Op het top, denk je? Zo, we zien. We hadden het bereikt. Wat de hel.
vind ik. Oh, jezus.